Bestrijdingsmiddel tegen bladluizen zelf maken. Voor het maken van een middel voor bladluisbestrijding heb je een aantal dingen nodig. Dat is ethanol of spiritus, zolang het 85 tot 95% alcohol bevat. Groene zeep of zachte zeep. En een liter water. Ook heb je een weegschaal nodig en een bak om het in te mengen. Een spuitflacon waar je het mengsel uiteindelijk in doet is ook handig. Van de groene zeep heb je 20 gram nodig. Verder heb je 20 ml nodig van de ethanol. Ik giet 2 dopjes vol. Je kan dit natuurlijk ook precies afmeten. Dan voeg je een liter water toe in de bak. Dit meng je goed door. Bij de volgende stap heb je de flacon nodig. Na het vullen van de flacon kan je starten met de bestrijding, maar doe dit nooit in de volle zon. Belangrijk dat je spreekt dat alles eraf valt. Dat je zoveel hard spreekt dat het allemaal eruit. Bedankt voor het kijken van deze video. Bekijk een van de voorgestelde video's of abonneer je op dit kanaal om meer te leren over planten.